Ik ben gezellig bij Kay op kantoor. En Kay heeft een beginnend buikje. Hey guys, welkom bij een nieuwe vlog. Het is vandaag woensdag. Is dat goed? Ja, woensdag. Het is woensdagochtend en ik moet nu naar een lunchafspraak. Ik heb mijn haar gedaan. Mijn pony is trouwens alweer zo lang, moet je kijken. Dus ik zal dat ik hem zo doe. Het is gewoon helemaal voor mijn ogen. Mijn haar groeit echt snel. Hij was gewoon tot hier. Maar goed, ik moet hem dus even uit mijn ogen doen. Ik ga naar een lunchafspraak en dan ga ik shooten en dan ga ik naar kantoor. Dus ik neem jullie gezellig mee. En ja, ik ben heel vrolijk, want het is herfst en we gaan dit weekend iets heel leuks doen. Dat ga ik jullie zo vertellen. Oké, het is even later. Het is wel wat later, het wordt bijna donker. En ik heb de hele dag geshoot. En we hebben deze stoute baby inmiddels opgehaald die helemaal naar de pizza zit. En we zijn even een koffietje gaan drinken bij Artis. Ollie is zo eigenwijs aan het worden, het is echt niet meer te doen. Oh, een koe, Olivia! Ja, zie je dat? Is dat een koe? Hey, kom dan. Hoe doet een koe ook weer? Boe. Nee, dat is een vark, lieverd, wat jij nou doet. Nee. Oh, dit is een mij. Bibi, ik heb een heel leuk idee voor een video en ik hoop dat je daar mee wilt werken. Ik wil het liefst deze week ook opnemen met jou. Het is Bibi does my make-up. Ja! Vind je dat leuk om te doen? Ja. Ja? Oké, dan gaan we dat opnemen. Maar niet te lelijk, hè? Ik geef je gewoon allemaal producten. Oké, we'll see. Nou, thumbs up als jullie zin hebben in deze video. Buurvrouw. Oké, wij zijn thuis. Er zit een haar in mijn oor. Oh, ik word gek. Ik heb het laatste met die pony echt vaak. We hebben superveel pakketten van kantoor mee. Ik ga zoveel spullen wegdoen. Kleding. Maar goed. Dit is echt heel veel. Shall we unbox? Deze overnielaars in het grijs. Ik heb ook beige trouwens gisteren besteld. Maar deze grijze zijn van Most Wanted. Die jurk had ik toevallig al. Ik heb het. Dus even kijken hoe hoog deze laars is. Oh, er zit papier in. Wat? Er zit papier in. Die jas is zo mooi. Ik heb een nieuwe jas van Alex de Label. Mooi. Ja, die ga ik wel even aanfilmen met mijn pyjama eronder. Een beige trench coat. Die is echt schitterend, kijk. Oh ja, het is een beetje los hier. Maar het model is zo mooi. Dus daar ben ik echt super blij mee. Echt zo'n jas die je over 10 jaar nog hebt. It's back, we zijn zo blij voor Vlogmas van de Body Shop. Ik weet niet of jullie het vorig jaar nog hadden gezien, maar... Toen hadden we een adventkalender. Oh, zo leuk. En nu hebben we deze van de Body Shop. Hij ziet er heel leuk uit. Oh my god, kan het nu 1 december zijn? Ik een leuk plekje even voor zoeken. I like it. Dit is zo leuk. Ik vind dat Baby Milestone sowieso leuk. Die hadden we ook gekocht toen Ollie geboren werd. Oh, wat lief. En dit is dus een baby's keepsake ornament. En dat super is een... Zo'n ornament voor de kerstboom. En daar zitten dan papiertjes bij. En daar kan je leuke herinneringen van het afgelopen jaar elke keer opschrijven. Dat gaan we ook allemaal dan doen. En dan doen we die hierin. En dan gaan we die voor 12 jaar zo'n Ollie allemaal voorlezen. Dat is zo leuk. Het is echt ook een leuk cadeau is dit. Ja. Heel leuk. En ik heb ook de collectie van Stephanie Abouchai. Ik hoop dat ik haar naam goed zeg. Gekregen voor Lobies. Zij gemaakt heeft haar Instagram is Stefsa. Dat zal ik even hier zetten. En zij heeft ook een superleuk Instagram account. En zij heeft een collectie voor Lovies gemaakt. En die is echt super cute. Maar 1 pak daarvan, die wil ik eigenlijk morgen aan. Hier nog één? Ja, dit hoort er ook allemaal bij. Kijk, dus ik heb deze roze fluffy jas. Die trouwens als kleur nu anders overkomt. Die vind ik heel leuk. Kijk. En er zit 1 luipaardpak bij. En dat is zo'n mooie kwaliteit ook. Deze is echt leuk. Ook voor blond haar. En dan dat luipaardpak. Want die broek is heel mooi. Nee, niet die. Kijk. Ja, en dat jasje daarbij. Eigenlijk loopt die echt pas ook zo. Kijk, dit pak vind ik heel leuk. En die heeft ook flared pijpen en dan een jasje erbij.
Dus die vind ik echt super nice. I like it. Dus thanks. Ik lig eindelijk in bed. Het is echt heel laat in de nacht al. Ik heb tot super laat opgeruimd. En ik kom morgen vroeg op. Dus ik ga de vlog afsluiten voor vandaag. En ik zie je morgenochtend. Goedemorgen. Het is donderdagochtend. Het is heel vroeg. En ik heb vet weinig geslapen vannacht. Ik heb echt tot 2 of 3 uur gewerkt. En ik ging om 6:30 uit. En ik heb een super lange dag. Maar goed, ik ben op mijn eerste afspraak, dus ik zie jullie. Zo, ik zal me even laten zien trouwens, want ik ga naar een show. Dus ga ik even laten zien. Amsterdam ziet er zo mooi uit in de herfst. Ik heb net foto's gemaakt met Stephanie. Ik hoop dat jullie mij horen, want ik sta op een drukke straat. En nu ga ik eindelijk naar kantoor en even een paar uur werken. Dus daar ben ik blij van. Ik ben gezellig bij Kay op kantoor. En Kay heeft een beginnend buikje. Ik had het vorige week, niet iedereen heeft die ene vlog, de eerste vlog gezien waar jij zwanger bent. Dus ik had het, in deze week had ik ook gezegd, zo leuk. Want ik had tegen Olly gezegd, heb je zin in dat je een vriendinnetje krijgt? En toen hadden allemaal mensen gekomen van, oeh, volgens mij geef je iets weg wat niet mag. Want heel goed dat jij zwanger was. Nee, ja, nee dat ik zeg maar vertelde dat jij zwanger was terwijl niemand dat nog wist. Maar Kay heeft een heel leuk filmpje op haar Instagram gepost. Die Stephanie zei net ook, daar heb ik mee afgesproken, Stefsa. En die zei ook van, oh zo leuk, het filmpje van Kay op haar Instagram. Ja, het is wel echt het leukste. Echt overal waar komt beginnen mensen over jou. Over jou. Zo bang, dankbaar dat Fief dit gefilmd heeft. Ja. En Fief is er ook gezellig. Fiefje heeft haar haar geknipt. Was het toeval dat ze filmen? Nee. Fief wist het natuurlijk als I like it. Oh, maar dat die lesbienne erin. Die lesbienne. Het enige al, maar het wordt strompelig. Ik ben op kantoor en ik heb heel veel kleding, ook winterjassen, waaronder deze van vorig jaar. Die gaan we de komende dagen even op de Instagram zetten van Queen of Closet Sales. Dus hieronder zet ik de link als je wilt kopen. Eén van deze items of dingen uit die dozen. We gaan alvast de dingetjes wegdoen. Goedemorgen. Het is 9:00. Ik heb mijn jas even aangedaan, want ik ga Olivia naar de crash brengen. Hey, zit de beer in de auto? Zit de beer in de auto? Waar gaan jullie naartoe? Gaan jullie naar school? Ik zit gewoon op de fucking account van mijn dochter. Fucking irritant. Ik zit de hele tijd scrollen, ik denk. Hè? Ik volg allerlei shit die ik echt niet zit ken. Zit jij in Bibi's Instagram? Nee, ja, ik zit dus te scrollen en ik denk, honestly, wat is dit? Wat is aan de hand met mijn Instagram, weet je wel? Allerlei dingen. Ik wou net even zeggen van, wauw, die marketing van Instagram en zeg maar het verkoop van reclame wordt echt next level. Want ik zeg alleen maar Urban Outfitters, Nederlandse Vogue. En ik denk, oké, what's up? Oké, ik ga Olly brengen. Ja. Ik ben weer thuis. Ik heb Olivia naar de crash gebracht. En daarna ben ik even naar de vrouw gegaan waar ik af en toe mee praat. Omdat ik, zoals jullie weten, wel eens paniekaanvallen heb. En dan praat ik af en toe met iemand over. Dus dat heb ik net gedaan. En ik had best wel veel vragen gekregen omdat ik een nieuwe foundation routine heb. Of ik dat even wilde filmen. Ik had heel veel DM's daarover ontvangen. Dus zoals jullie zien heb ik geen make-up op. Dus ik ga nu even mijn foundation filmen. Want ik film vaker mijn ooglook voor mijn gevoel dan mijn foundation. Dus let's do it. Oké, ik heb dus wel al moisturizer opgedaan vanochtend vroeg. Dus dat ga ik nu niet meer doen. Ik ga nu echt mijn foundation doen. En ik gebruik voor foundation laatste tijd weer MAC Studio Fix. Deze. En die ben ik eigenlijk... Ik heb die vroeger wel best wel vaak gebruikt. Ik gebruikte vroeger eigenlijk alles van MAC. En ik was, wanneer was het in maart of zo, was ik op een shoot in Londen. En de make-up artiest gebruikte alle concealers. Ook deze, dat weten jullie wel. Die heb ik al best wel lang weer. De Pro Longwear Concealer. Die gebruik ik eigenlijk allemaal sindsdien weer. Want die make-up artist daar deed al mijn make-up daarmee. En die dagen zat mijn make-up zo perfect. Dat ik dacht, oké, ik ga weer MAC doen. Dus ik gebruik nu 6-7 maanden ongeveer weer MAC foundation en concealer.
Dus ik dacht, dat is wel leuk om weer even mijn routine te laten zien. Ik heb van de Studio Fix heb ik kleur NC20. Nou ja, jullie weten, ik ben best wel licht. Ik moet wel zeggen, ik zit in het daglicht. Dus ik lijk nu wel ietsjes lichter ook nog. Dus dat. En deze gebruik ik trouwens ook echt al jaren. De Medium Plus. Maar dat weten jullie waarschijnlijk wel. De finish. Ja, dus laten we beginnen met foundation. Ik gebruik deze kwast. MAC 170. Heb ik al een aantal keer gehad. En opnieuw ook gekocht voor mijn foundation. Dus let's start it. Oh, ik word altijd zo gelukkig van foundation op doen. Wat hebben jullie als favoriete make-up ding? Je hebt zeg maar dan echt daarna een mooi palet om je oogschaduw op te doen. Ik ga even mijn camera iets donkerder zetten. Kijk, kan je het net iets beter zien. Dus ik doe het gewoon langzaam maar zeker aanstippen. En hij is niet echt heel dik deze foundation. Maar dus hij voelt niet dik. Hij dekt wel. En jullie weten dat ik daar echt extreem van hou. Ik ben nu overigens wel iets lichter voor de afgelopen dagen. Ik ben echt snel wit aan het worden. Hebben jullie dat ook? Van de herfst. Dus hij is één tintje donkerder. Maar ik doe natuurlijk heel vaak spray tans. Dus dit is wel echt de kleur die ik ben, zeg maar. Wat wilde ik zeggen? Ja, en ik hou zelf niet van de hele matte foundation. Dat staat bij mij niet echt ook. Dus deze is voor mij echt perfect. Kijk, hij is, dat zie je nu al, best wel shiny. Ik heb trouwens wel echt de laatste tijd een wat slechtere huid door hoe ik eet en wat ik doe. Maar ik heb gewoon echt heel veel moeite met mijn eetpatroon aan te passen. Maar goed, daar kunnen we het een andere keer over hebben. Zo. Oh, ik word hier echt gelukkig van. Vergeet trouwens nooit je nek, een deel van je hals. En ik doe ook altijd een klein stukje van mijn oren meenemen. En dan... Ik denk overigens dat ik vandaag echt alleen mascara ga opdoen. Ik heb echt even geen zin in eyeliner en de hele shebang. Zo mooi. I love it. Het zit op de een of andere manier echt super natuurlijker op. Terwijl het wel, zoals jullie zien, echt een dekking geeft. Dus dat. Nou, de volgende stap is dus concealer. Ik gebruik van MAC. Dit is echt een van mijn favoriete beauty producten. Ik gebruik de Pro Longwear Concealer. Ook trouwens in NC20. Maar die is uiteraard wel iets lichter. Dus ja, ik breng hem meestal zeg maar met mijn vinger aan. En het uitsmeren, dat doe ik wel met een andere kwast. Dat verschilt een beetje. Soms, kijk, ik heb twee concealer kwasten en ik heb een beauty blender. Maar ik vind het dus best wel fijn om het uitsmeren met de beauty blender. Moet ik zeggen. Ik neem dus ook, dat deden ze dus in Londen ook. Daardoor vond ik het ook zo mooi. Dit stukje een beetje mee met de concealer. Dat zeg maar dat al een soort van natuurlijke highlight is. Dus zo zie ik eruit. Zal ik mijn kwast gebruiken? Of mijn beauty blender? Ik gebruik mijn kwast eventjes. Ik blijf make-up echt de allerleukste ontspannen bezigheid van de dag zien. Je kan wel met bijvoorbeeld een beauty blender. Kan je dus niet echt dat het enige wat ik irritant vind niet hier komen met de kwastje wel. Ik doe dus altijd die schaduwen naast mijn neus. Ik ga toch even mijn voorhoofd met die blender doen. Ik hoop dat jullie het goed kunnen zien, maar ik denk het wel. Alrighty.
En dan gebruik ik eigenlijk alleen die Skin Finish. Medium Plus heb ik die in. Die Mineralizing Skin Finish. Die gebruik ik eigenlijk alleen onder mijn ogen zelf. Niet op de rest van mijn gezicht. Want ik hou dus wel zeg maar van dat een beetje glanzende effect. En ik merk wel onder mijn ogen als ik het niet doe dat het gewoon in lijntjes en zo gaat zitten. Dus ik doe het zelf onder mijn ogen. En that's it. Doen jullie dat trouwens op je hele gezicht of ook alleen onder je ogen? Dat laat even weten. Ben ik wel benieuwd naar. Of gebruiken jullie überhaupt geen concealer? Zo. Ja, en ik doe het soms een klein beetje nog hier. Want dit kan wel gaan glimmen. Eigenlijk moet je het ook gewoon doen bij waar jouw gezicht gaat glimmen. Of tenminste, en waar je niet wilt dat het glimt. Want ik vind het zo mooi als dit gedeelte glimt. Let's see. Ja, ik ben wel klaar, denk ik. Dus zo ziet het eruit. Ja, ik hoop dat jullie het leuk vonden om dit te zien. Ik ga dus even snel verder mijn mascara doen. En wenkbrauwen, die doe ik allebei even heel snel. Ik heb trouwens deze tas. Ik weet niet of je deze bij mij kan kopen. Zal ik even jullie vragen waar de fix van op staat. Dit is mijn nieuwe. Tenminste, ik heb die Louis Vuitton tassen. Maar hier doe ik alles in van mijn everyday make-up eigenlijk. En dan in die andere doe ik meer mijn beauty producten. Ik ga mascara opdoen en mijn wenkbrauwen doen. Maar dat is niet zo interessant om te filmen. Dat heb ik zo vaak allemaal gedaan de laatste tijd. Dus ik houd die hierbij. En dan ga ik lekker lunchen. En dan ga ik verder met mijn leven. Oké, het is weer even later en het is echt walgelijk weer buiten. Dus we hebben hier thuis even gewerkt. En ik wilde net een Instagram Stories haul gaan maken voor Naked. En ik krijg altijd te horen dat dat jullie lievelings is om te doen. Om te zien. Dus ik dacht, ik ga terwijl ik die Insta Stories maak, ook meteen even het voor de vlog laten zien. Dit is het eerste dat ik aan heb. Het is een jurkje. Die is echt super leuk voor de zomer, maar ook als een soort van pyjama ding. En ik ga het even allemaal in de spiegel filmen. Kijk, dit is hoe het eruit ziet. De kwaliteit is echt super mooi. Ik ga alle linkjes naar alle items hieronder zetten. Ik denk dat ik deze binnenkort ook voor een foto ga gebruiken. Oké, de tweede outfit is helemaal paars. Kijk, deze broek is paars glitters. Ik vind hem echt super leuk. Misschien vind ik dit wel een van de leukste dingen die ik gekocht heb. Nee, ik weet trouwens dat ik het leukst vind. Maar dit vind ik het leukst, zeg maar, als in items die wat opvallender zijn. En ik heb het aan met die paarse blouse. Dus, I like it. Wat vinden jullie? Paars, jee of nee? Oké, ik denk dat dit jullie favoriete item gaat zijn. Ik zou zelf ook, als ik dit bij iemand anders zou zien, het waarschijnlijk à la minute kopen. Deze jurk is van Naked. En volgens mij is die echt 30 euro max. En dit is echt mijn favoriete item. Echt love it. Dus als hier nog is, staat de link hieronder. Deze jurk, dat had ik ook echt nodig. Dat had ik ook al verteld. Is echt een avondjurk. Die zit zo. Hij is lang. Er zit een soort van ruffle aan de onderkant en de achterkant. Ik hoop dat ik het goed laat zien. Is open. Dat vind ik ook altijd heel mooi met een stukje kant. Ik ben echt heel blij met deze jurk. Ik ga vanavond even naar een feestje. Misschien moet ik die eigenlijk wel aandoen. Dus I think it's pretty cute. Wat vinden jullie? Yes or no? En ik ben dus echt obsessed alles dat roze is. Dus ik heb dit roze jurkje bij Naked ook gekocht van Neplier. Maar ik vind hem wel heel cool. Ik heb er nu een roze top op, maar ik denk dat het ook wel heel vet is. Gewoon met zwarte overnielaarzen en een zwarte trui. Dus I like it. Oké, deze trui. Dit is gewoon een van mijn Levi's broeken. Maar deze trui is echt de zachtste, mijn favoriete trui die ik de hele winter heb aangeschaft tot nu toe. Het is echt, ja, de kleur vind ik zelf echt perfect. En hoe die zit. En ik hou ervan dat hij niet te lang is. En I love it so much. Dus mocht hij er nog zijn, kan ik deze trui echt, echt, echt aanraden. I love it so much. En vorig weekend had ik deze oversized trui aan. En die was ik ook dus toen vergeten te linken, volgens mij. Maar dat is ook echt een toptrui. Met ballonmouwtjes. En die is gewoon donkerblauw. Dus die zal ik ook linken. Maar ik hou echt van die slouchy oversized truien. Dus deze vind ik ook heel chill. En hij is navy. Maar volgens mij is hij er echt in 5, 6 kleuren. Dus die kan je hieronder vinden. En deze jas wilde ik ook nog heel graag laten zien. Want die vind ik zelf ook super nice. En wat ik vergeet is echt het allerbelangrijkste. En dat is dat die kortingscode altijd geldig is van NOR20. Ik zal hem hier in beeld zetten en hieronder ook even linken. Dan krijg je 20% korting bij alles wat je bij Naked koopt. Maar deze jas vind ik ook wel heel leuk. Die neem ik denk dit weekend mee.
ga jullie lekker in de volgende vlog pas vertellen wat ik ga doen. Of kijken op mijn Instagram wat ik dit weekend ga doen. En guys, ik bedenk me nu dat ik echt deze dag zoveel gevlogd heb. Waarschijnlijk al genoeg voor de hele week. En ik merk dat mijn vlogs de laatste tijd echt gewoon veel te lang zijn. En ik ben het echt zat gewoon om elke keer zulke lange vlogs te uploaden. En misschien vinden jullie dat namelijk ook helemaal niet leuk. Dus laat het alsjeblieft even weten in de comments wat jullie daarvan vinden. Want ik ben het een beetje zat. Dus misschien moeten we maar overgaan met de dagelijkse vlogs. Sowieso in december ga ik dat doen voor Vlogmas. Dus dat, vergeet niet te subscriben. En heel erg bedankt voor het kijken natuurlijk. En vergeet me niet te volgen op Instagram. Dat is @queenofchatlex. En ik zie jullie woensdag weer.